Goeiedag Luutjes, hier weer Anton Struus van Noord TV, weerbericht in Groningen. Het weerbericht in Groningen, woon je daar wat bij Ski Monaco, daar in de buurt, dan is er nogal veel kans op sneeuw. Hoe kan dat nou? Nou, er is van winter allemaal sneeuw blijven liggen en dan ga je weer opstuwen. Wij noemen dat in vaktermen wel stuupsneeuw. Dan kregen we nog een bericht van Klaasien uit Zalk en die zei van als de kat met de steert in de heuvel loopt, dan krijgen we regen. Maar er is niks van waar, want dan moeten ze poepen of ze zijn bang voor hem. Dus dat heeft er niks mee te maken, Luutjes. In het noorden van het zuiden, daar vrij veel smog. Dat komt namelijk omdat de uitlaatgassen, dat de uitlaat niet goed zijn afstelt. Dan krijg je allemaal smog daar. Dus daar zou ik adviseren, doe maar een plastic puur om mijn kop. Is ook goed tegen hyperventileren. Nou, dit was eigenlijk weer. Dit was weer Anton Streuzen. Ja, de groetjes volks.